Het is de 17e filmopname in het kader van het thema Jezelf zijn op de Facebookpagina Hooggevoeligheid en Intuïtie. Vandaag ga ik het hebben over de nummer 1 valkuil waardoor je jezelf als HSP'er afvalt. In mijn beleving is de nummer 1 valkuil dat je niet kiest voor wat je werkelijk wilt doen. Wat maakt het nu zo lastig om te kiezen? Dit komt doordat hooggevoelige personen feilloos aanvoelen wat verwachtingen en wensen van de ander zijn. Je wilt niemand teleurstellen en bovendien je achteraf niet schuldig voelen over een eventueel gemaakte keuze of alles waar je uiteindelijk niet op in bent gegaan. Het kan zelfs zijn dat je bent gaan geloven dat je overal bij wilt zijn en alles leuk vindt om te doen. Niets is minder waar. Je durft geen keuzes te maken. Jezelf zijn en staan voor wie je bent en wat je wilt, doe je door keuzes te maken. In plaats van een beetje hangen tussen twee paden in, of een beetje hier en een beetje daar. Dat maakt het allemaal chaotisch en is vermoeiend. Dus ik daag je uit. Kies nu ervoor om vanaf vandaag alleen maar keuzes te maken waardoor er een glimlach op je gezicht verschijnt, in plaats van diepe fronzen en een blik naar beneden, waardoor je wegkijkt van het leven. Dus wees jezelf en leer jezelf steeds beter kennen door keuzes te maken. Voel de angst die daarbij komt kijken, maar heb het lef om het toch te doen. Dus dit is mijn boodschap voor vandaag. Heb je nog vragen of wil je een reactie achterlaten? Wees welkom. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.